Ga wel even, ik ga wel even schijten. Het is een politicus. Olé, olé. Ik zie alleen je tanden. Olé, olé. Ja, zie ik ook helemaal niks. Ja, je snor. Is een van de scheidingen van het jaar. Zo. Oh, dat Dit is de Ik denk, ik ga lekker even uitbuiken, weet je wel. Gewoon even lekker een ding doen, weet je wel. Gewoon lekker. Lekker snowmaas zitten. Dit is, maar ik zal er even omschrijven. De achternaam, ja, je had, het is de achternaam, je had Arjen Casey. En het is de achternaam van Casey. Dat is ook haar achternaam. Dit is de keuken en er is helemaal niks meer te doen hier. Ja, afwassen. Maar hier is het meest licht. Als ik hier ga staan, dan zie je geen reet. Huppel. Ja, inderdaad. Het is alleen maar donker hier, mensen. Dat heeft geen zin zo. Alleen dichtbij. Alleen erbij. Oh, I see a light. Yes. At the end of the tunnel. Ik rijd nu een tunnel binnen. Ja, maar in de kerk, heel goed. Hoi. Hoi. Zit er iemand in? Ja! Hoi. Je lijkt net een clown. Even op je snor. Ik zie nog steeds licht voor mijn ogen. Ik denk een Turkse politica. Nice. Ik ben heel erg zagrijnig. Ja, want jij wil geen snor. Inderdaad, ja. Ik ben excuus 9. Helpie. Jij wil geen snor. Nee. Schwanz. Doe schwanz. En wordt een kleine moustache.